Dit is Giethoorn, het schilderachtige waterdorp met zijn prachtige vaarten, talloze bruggetjes en karakteristieke punters. In Giethoorn staat de boel sinds enkele weken een beetje op zijn kop. Want het dorp, inmiddels tijdelijk omgedoopt tot Lagerwiede, wordt beheerst door de fanfare Kunst en Vriendschap, die een belangrijke rol speelt in de film Fanfare. Het centrum van alle filmbedrijvigheid is het productiekantoor dat gevestigd is in een oude school. Hier is het domein van de productieleider, de secretaresse, de betaalmeester. En van de muziekinstrumenten van de fanfare. Maar het belangrijkste instrument is toch wel de blikken toeter van producer Rudy Meijer. Het sein voor stilte, opname. Dan verstomt het dorp. Meneer op de brug, wil u niet fotograferen in opname? Gaat uit. Stilte! Blijven staan. Ogenblikje. Camera. Klaar? Loop. Laat lopen. Camera loopt. 181 tweede maal. Dat is vast iemand van de subsidie voor de fanfare. Daar had de burgemeester het al over. Oh, dan ga ik ze thuis even waarschuwen. Kleren altijd niet. Ja, stop maar. Voorzitter, Petter. Nou, betrek nou te veel, jongens. Gaan we naar binnen. Men gaat naar binnen. Dat betekent verder gaan in een van de hulpstudio's die tijdelijk in Giethoorn zijn gebouwd. Bijvoorbeeld in Café de Waaier, waar de boekhouding van mevrouw de Waaier onthult welke acteurs hier in en uitlopen. Tijdens de middagpauze kan men iedereen van de filmploeg gezellig pratend en etend bij elkaar vinden. Albert Mol en Andrea Domburg. Rudy Meijer en Ineke Brinkman. Ed van der Enden, de cameraman. Regisseur Bert Haanstra. En hier is Herbert Hughes, die ook een belangrijke rol speelt in deze film. Dan rust ook de blikken toeter van de producer en keert Giethoorn enige ogenblikken terug tot zijn gewone landelijke rust. Heel het dorp ligt onder het beslag van de film. Smits paviljoen heet in de film Krijns paviljoen. Studio 3, die echt op zijn giethoorns midden in het water ligt, is weer een kopie van dit paviljoen. Hier zijn we kennelijk in de buurt van de snijkamer, waar de Engelsman Ralph Sheldon en zijn assistenten de opgenomen filmscènes snijden en monteren. Hier is het huis van de Giethoornse kunstschilder Piet Zwiers, het object voor een opname. De actrice in deze scène is Andrea Domburg. En zolang de zon het toelaat, wordt er door de filmploeg gewerkt tot in de avonduren.
Dames en heren, na een vermoeiende draaidag zijn de producer en de regisseur van de film Fanfare neergestreken in het atelier van de bekende Giethoornse kunstschilder Piet Zwiers. Meneer Meijer, u heeft als producer al een paar Nederlandse films achter de rug, meen ik. Ja, ik heb 8 films gemaakt in Nederland. De beste film was tot nu toe Pygmalion, die in 1936 geproduceerd is. Dan is Vadertje Langbeen, Spooktrein, Ernst Nederland, na de oorlog Sterrenstrahlowaal. En wat was nu voor u de reden om met Fanfare te beginnen? Het heeft me buitengewoon aangetrokken om met Bert Haanstra zijn eerste speelfilm te maken. U weet ook dat Haanstra bijzonder verdienstelijk werk geleverd heeft op documentair gebied. En dat is natuurlijk voor een producer zeer aantrekkelijk om met iemand die zoveel gepresteerd heeft zijn eerste film te maken, zijn eerste speelfilm dan te maken. Ja. Meneer, wat is voor u nou als producer de grootste zorg bij het maken van een film als Fanfare bijvoorbeeld? Deze film heeft bijzondere zorgen die hoofdzakelijk in het weer liggen, omdat de film veel buiten speelt. Vandaag hebben we een gelukkige dag gehad. Dus gelukkig 's middags weer opgeklaard en we hebben heel veel kunnen doen. We hopen dat het ook nog verder zo gaat. En u wisselt steeds van binnen naar buiten? Wij hebben geen vast draaiprogramma, maar wij zijn helemaal los. En kunnen altijd van buiten naar binnen gaan. We hebben hier een paar noodstudio's gebouwd, zodat we altijd werken kunnen. Nee, wat onderscheidt de film Fanfare nu eigenlijk van de andere films die u gemaakt heeft? De meeste Nederlandse films, in ieder geval die ik geproduceerd heb, waren gebaseerd op het feit dat Nederlands gesproken wordt. Dus waren zuivere dialoogfilms. Deze film is zeer filmisch. En ik hoop dan ook dat deze film daardoor de mogelijkheid heeft naar het buitenland te gaan. Meneer Haanstra, u heeft over heel de wereld gefilmd als documentairefilmer. En hoe is het u nu in Giethoorn bevallen? Heel erg goed. Ja? Ja, ik vind het hier fijn. En de mensen, werken die mee naar uw zin? Oh ja, dat is, daar hebben we op geen enkele manier over te klagen. De medewerking is werkelijk fantastisch. Vanaf, mag ik wel zeggen, de overheid, dus de burgemeester, tot aan de kinderen of eigenlijk wel de baby's. Want als de heer Meijer op zijn toeter blaast om stilte, dan worden zelfs de baby's stilgehouden. Ja, die toeter is berucht, dat heb ik al gehoord. Die is heel erg berucht, ja. Meneer Haanstra, werken er ook mensen uit dit dorp nu mee aan de film? Ja, heel veel zelfs. We hebben natuurlijk te doen met de Fanfare, en dat is de echte Fanfare uit Giethoorn. Ja. En die bestaat dus voor het overgrote deel uit de mensen van de Fanfare uit Giethoorn. En dat gaat wonderlijk goed. Ik vind dat die mensen het zo goed doen dat ik eigenlijk omdat ze juist dus met hun eigen werk bezig zijn, dus met het muziek maken bezig zijn, hebben ze ook helemaal geen last van de camera en al dat licht op hen. Dat stoort hen helemaal niet. Ze blijven heel gewoon. Meneer Haanstra, u heeft nu grote ervaring in het filmen van documentaires. Maar is er nu verschil in opzet en aanpak van een speelfilm zoals Fanfare bijvoorbeeld? Ja, dat verschil vind ik nogal belangrijk. Het is namelijk zo dat je met een documentairefilm veel minder gebonden bent in een draaiboek. Dan ga je dus ter plaatse in de situatie opnemen. Dan verzamel je dus veel meer je opnamen die je dan later in de montage tot een geheel brengt. Terwijl je in een speelfilm wel erg gebonden bent aan je draaiboek, waarbij je dus veel meer van tevoren moet vaststellen wat je gaat doen. Dan is er natuurlijk een ander belangrijk verschil bij de documentairefilm. Als je daar mensen filmt, dan zijn die meestal in de functie waarin ze in het dagelijks leven zijn. En hier moet je dus met acteurs werken. En dat was dus voor mij heel vreemd. En die moet je dus door de hele film heen in één lopend verhaal een functie laten krijgen. Dat is dus bij de documentairefilm ook niet het geval.
Ik wou even namens ons allemaal, namens alle medewerkers aan deze film, van groot tot klein, even dank zeggen aan Bert Hanstra en Rudy Meijer. Bert Hanstra voor zijn enorme grote hart, zijn rust, zijn liefde waarmee hij ons gehanteerd heeft. En Rudy Meijer met een engelengeduld waarop hij hem terzijde heeft gestaan. We waren allemaal lastig, we hebben het moeilijk gehad in de regen en de wind. Maar ik geloof als ze ons vanavond zouden vragen morgenochtend om 7 uur weer aan te treden, dan ben ik ervan overtuigd dat we allemaal zullen zeggen... Ja.